Ja, dan had ik een heel goed jaar gespeeld bij RTVV. Dan ben ik ook internationaal geworden. Een eerste wedstrijd dan gescoord tegen Nederland. En dan nog veel goede wedstrijden gespeeld. En daarom was de beloning niet verrassend. Dus iedereen verwachtte mij en ik heb nog ook gewonnen. Lopeleuris, winnaar van de Gouden Schoenen 1968. Ja, het is weer bijna zover. Hè? Wie mag hem winnen? Ja, ik denk dit jaar is het heel moeilijk. Volgens mij is niemand die echt verdient. Als ik iemand zou kiezen, zou het Matta zijn van Club Brugge. Dat is iemand die echt alles kan. Snel is, agressief, technisch goed. De enige die in de Belgische competitie speelt, die in Engeland, Spanje, Duitsland mee kan. Ja. Ja, en dan de favorieten, zeg maar, een refile om te beginnen. Geen Gouden Schoen voor jou? Nee, volgens mij niet. Veel te wisselvallig. Dus ik heb nu veel wedstrijden gezien. Er zijn heel veel wedstrijden waar je helemaal niet aan de bak komt. Mensen zeggen dan bepalend geweest voor de Beker van België, Europees Tottenham enzovoort enzovoort. Dus daar hou je geen rekening mee? Nee, het is meer dan één wedstrijd, hè. Of twee of drie wedstrijden. Het is een heel seizoen in feite. En zoals dit jaar is, over één jaar. Ik denk niet dat die volledig jaar top geweest zijn. Holzhauser, zijn er ook sommigen die zeggen, ja, dat is een kans, maar voor mij niet echt, want ja, ook ja, toch te weinig in het algemeen. Hè? Ja, ik denk, zoals iedereen gezien heeft, Holzhauser heeft zijn wedstrijden, dat hij fantastisch presteert, maar hij heeft ook wedstrijden waar hij helemaal afwezig is. Een hoekschop kunnen nemen of een goede traptechniek hebben, is niet genoeg om de Gouden Schoen te winnen. Nee, vind ik ook niet. Ik denk dat nog veel mensen, zelfs op ouderdom, die vroeger gevoetbald hebben, die dat nu ook nog kunnen. Jij zou dat nog kunnen? Ik zou dat nog kunnen, ja. Andere outsider, man van 19 doelpunten in 19 wedstrijden, Onuachu van Genk. Onuachu, ja, is volgens mij de enige die echt gepresteerd heeft na de wedstrijd die hij gespeeld heeft. Hij heeft op het begin niet veel gespeeld. Dat hij toch bewezen heeft dat hij voor de club enorme meerwaarde is en heel belangrijk. Ja, en Simon Mignolet? Simon, ja, dat was te verwachten. Die is keeper van het jaar. Ik denk dat een heel mooie beloning is voor Simon. En hij kan ook in aanmerking komen voor de Gouden Schoen. Waar staat jouw Gouden Schoen? Die staat bij mij thuis op de kast. We waren altijd blij dat we hier konden spelen. Iedere wedstrijd was een feestdag. En wij gingen dan ook mee met dat gedruis van de supporters. En wij gingen daarop mee. En, we hebben ook veel matchen gewonnen op mentaliteit, op inzet, op kracht. Niet alleen op voetbalgebied, maar ook de rest speelde ook mee.